Het is vandaag 17 januari en ik speel mijn tweede padeltoernooi van het jaar. Dit keer met Gilles Sijs, een gemengd toernooi in MVP Evergem. Dus dat wil zeggen gewoon man en vrouw tegen elkaar, maximaal 500. Ik ken de meeste tegenstanders niet. Ik heb wel gezien dat er 1 man is die van P700 komt. Dus ben benieuwd naar dat niveau. En uiteraard hopen wij de poolfase te overleven. Het zijn 3 matchen, 3 keer tot 9. En de winnaars spelen morgen kwart en de halve en de finale. Het is ook de eerste keer dat Gilles en ik samen een toernooi spelen. We hebben wel 2 keer getraind deze week, dus op zich zijn we er wel klaar voor, denk ik. Ik zelf ga op links spelen, want Gilles speelt altijd op rechts. Ja, we kunnen altijd wisselen, indien nodig, maar ik denk dat het wel goed zal gaan. Zeker op 500 niveau zou ik normaal gezien wel mijn mannetje moeten kunnen staan. Op links, ik kijk er alvast naar uit. Ik ga proberen ook wel een aantal beelden te maken, maar ik kan niks beloven. Ik vind het altijd moeilijk om te vragen aan de tegenstanders, zeker als ik ze niet ken. En misschien dat ik ook pas hopelijk vanaf de kwartfinale of zo ga filmen. Ik had ook gevraagd, ik had nog wat contact gehad met de tegenstanders van mijn vorig toernooi. En ja, uiteindelijk hadden dat dan gevraagd of dat ze dat echt zouden gevonden hebben, moest ik het gefilmd hebben. En ze zeiden totaal niet. Dus eigenlijk moet ik het gewoon durven vragen, maar toch, ik weet niet. Het is dan zo altijd, moet die camera opstellen. Het is daar ook niet zo superveel ruimte in MVP. En de ruimte die erachter is, ja, daar lopen mensen rond om te kijken. Dus ik zou ook niet graag hebben dat ze mijn camera per ongeluk omverlopen. Want dat is een camera die gewoon op een statief staat achter het plein en niet aan de ruit plakt of zo. Dus dat is wel een moeilijkheid om meer te filmen. Ik ga denk ik gewoon nu vandaag eens kijken waar ik hem zou kunnen zetten. En dan hopelijk, als we door zijn, dat ik morgen wel video's kan delen met jullie. Go! Eerste match was een 9-4, nu 9-1. En de tweede match hebben we wel veel beter gespeeld dan de eerste match. Dus nog eentje, maar we zijn sowieso door. Dus morgen om 3 uur, nee, kwart. Het is een halve. Nee, het zijn maar 4 pools. Oké, half uur. Halve dan. En dan is het wel 2 sets. Dus dat vind ik wel leuk eigenlijk. Go. Ik ben net terug van het toernooi. Ook de laatste match hebben we nog gewonnen. Dus de eerste match was 9-4, de tweede match was 9-1 en de derde match was 9-3. Dus redelijk vlotjes. Morgen om 1:30 hebben we dan de kwartfinale. En we hebben net nog even gaan kijken naar de poelen die na ons bezig was. En dat was wel redelijk stevig. Dus ik hoop ergens dat we niet de tweede van die poelen trekken. Want ik denk dat dat de beste poelen was van het toernooi. Dus ik hoop dat we die pas in de halve finale of in de finale tegenkomen. Maar ook als we ze trekken in de kwartfinale, geloven we uiteraard in onze eigen kansen. We hebben zeker kans, denk ik, om ver te geraken. We hebben goed gespeeld. Eerste match een beetje zwak begonnen. Een beetje veel fouten. Maar dan hebben we ons goed herpakt en redelijk foutloos gespeeld wel, vind ik persoonlijk. Dus very good, very nice. En ik zie jullie morgen terug. Bye! Ja, en nog tot de 5, 6 of zo. Eerste 9-2 gewonnen, let's go!
Morning. Het is vandaag maandagochtend, de ochtend na het toernooi in MVP. En ik heb gisteren na de match niet meer echt gefilmd, omdat we ook alle twee gewoon super teleurgesteld waren dat we de match verloren hebben. Ik heb de match volledig gefilmd, dus jullie kunnen zeker de volledige match eens herbekijken. De eerste set was echt dramatisch. We wisten echt niet wat er gebeurde. Het ging super snel en we kregen gelijk echt geen vat op de match. Dus dan hadden we eigenlijk echt geluk dat het een match was tot 2 winnende sets. Want de vorige ronde, de kwartfinale die ik niet gefilmd heb, dat was tot 9. Dus moesten we eigenlijk dat team eerst gelood hebben en direct 6-0 achterkomen. Ja, dan kun je bijna niet meer terugkomen. Terwijl nu was het gewoon 2 sets, dus wisten we na die eerste set van oké, gewoon vergeten en opnieuw beginnen. We hebben ook onze tactiek echt volledig aangepast. Veel het spel proberen vertragen. Want alles ging ook bij onze tegenstanders. Die man, alles wat hij deed, viel goed, was keihard. Het was echt moeilijk terug te spelen. En ook Katrien was super vast. Maar haar ken ik sowieso. Ik heb al een paar keer tegen haar gespeeld. Ze is ook een goede tennister geweest. En haar volleys zijn echt supergoed. Dus het is moeilijk om haar in de volley-rally te verslaan. We zijn dan een stuk hoger beginnen spelen. En dat ging wel beter. En dan in de tiebreak, ja, dat is altijd een dubbeltje op zijn kant. Het was 10-8. Ik denk, we hebben een paar cruciale fouten gemaakt. Op ballen die we denk in training of in een niet stressvolle omgeving niet zouden missen. En dan ook nog een netbal van de tegenstander die er net overrolt op een ongelukkig moment. Dus ik denk, ja, als 10-8 is, kunnen beide teams gewoon winnen. Super zuur om zo te verliezen. Zeker omdat we ook wel zagen dat de finale die stond te wachten een iets, met alle respect, maar een iets zwakker team was. Dus we dachten wel, als we daar gingen tegen uitkomen, dat we ook wel zouden gewonnen hebben. Het team dat wij dus van verloren hebben, heeft de finale dan ook gewonnen, 6-2, 6-3. Dus dat is wel zuur. Ik ga daar niet over liegen. Maar bon, it is what it is. We kunnen er niks aan veranderen. Het was ook het eerste toernooi dat ik en Gilles hebben samengespeeld. En ik denk dat we het eigenlijk supergoed gedaan hebben. We gaan zeker nog toernooien samen spelen. En voor de rest maak ik mij nu vandaag klaar voor het BPT. Dat begint ook gewoon vandaag. Wij zijn de eerste match die spelen. Ik speel samen met Louise Vermeulen tegen 2 P500. Ik ken de tegenstanders niet, dus ja, heel moeilijk om daarover voorspellingen te doen. Als we die eerste match winnen, spelen we ook direct onze tweede match erna tegen Elke Kleisters en Eva de Blok. Volgens mij, als ik me niet vergis, zijn zij ook al Belgisch kampioen geweest een aantal jaar geleden. Dus zij zijn sowieso supersterk, maar ik kijk er wel naar uit. Ik hoop dat wij die eerste match winnen, zodat we ons echt een keer kunnen meten met zo wat de top van België. Dus daar kijk ik naar uit. Maar ja, dan moeten we wel onze eerste match eerst winnen. Als dat niet het geval is, ja, dan zit het toernooi ook er direct op. Want dat is niet met poules, dat is echt gewoon knock-out fase, gelijk een tennismatch. Ik ga hierbij ook de video over het MVP dubbelgemengd toernooi afsluiten. En ik ga dan een nieuwe video maken over het BPT. Jullie zien mij heel snel terug met een volgende video over padel. Voor de rest heb ik ook af en toe weekvlogjes die ik post. Dat is dan niet altijd padel of tennis gerelateerd. Dat is gewoon echt hoe dat mijn volledige week eruit ziet. Hieronder een keer op klikken als je daar ook geïnteresseerd in bent. Voilà. En iedereen die mij volgt en die het proces van de padel volgt en in de zomer ook vaak tennis, bedankt om telkens weer in te checken. En als jullie nog niet geabonneerd zijn, vergeet dat zeker niet te doen. Dat is gratis en dat helpt mij echt enorm vooruit. Tot de volgende!